prinses nog niet gevonden. Zoekst u soms een prins? Want een meisje, dat is mijn wens. Ik zoek een prinses. Niet forever, maar voor het leven. Kennst u mich dat niet geven? Want ik zoek een prinses. Lieve vrouw Lu, hoe de buurmeisje en verder boete. Wie wil je een oproep doen? Zwarte, groene of blonde? Ik heb mijn prinses nog niet gevonden. Ik ben prins van top tot teen, maar wilst u dan mijn prinses zijn? Omdat ze er nu toe wel schijnbaar ergens bus, geef ik dich nu alvast een kus. Ik hoop dat je het vlot dus mailen of bellen, anders moet ik een in Polen bestellen. En dan eindig ik met mijn spreuk, niet meer doen, doodzijn. Niet meer doen, doodzijn. Niet meer doen, doodzijn. Ik heb heel goed nieuws voor dich. We hebben al verschillende schoonprinsessen voor dich gevonden. Dan heb je goed je best gedaan. Nee, ik denk dat het aan dich ligt. Doe ze schoon uit. Oh ja, dank je. Mogen we hem even laten zien en wat verkeuken het voor dat prinselijke recht voor dich kunt koken? Ja, zeker. Nou, hier moet het dan gebeuren, hè. Dan hoop ik dat de erpel niet aanbranden en ik weet niet waar het allemaal. We hebben gezien in de landerijen die subs werden ook dezelfde erpelen gepoot. Ja, zeker, dat werden zelf de erpelen gepoot. En hoe het gedaan. De prinses moet die zelf hoe doen? Ja, hoe dan wil ik niet zeggen, maar Shell toch op zijn mens. Ah, daar heb ik hem gevonden. Daar is er toch nog op de versiertoer, hè? Dat toch nog net te versieren. Moest toch gek, joh. Ja. Maar kom maar eens erbij zitten, want we hebben al 3 uur vergaderd. Al 3 uur? Ja. Maar je hebt ook een veel flessen bier. Ja, maar ja, dat zeg. Wie zit er nu eigenlijk met die vrijgezelle dames in Poster? We lopen al zaad rond. Ja? En misschien allemaal gaat de jongens in het jaar nou. Maar voor zulke een prinses geen gewoon van. Nee, een echte prinses moet je hebben, hè. We zullen het goed op gaan letten nu in Poster. Dan vind je wat erbij zijn. Het is misschien een goede prinses. Het is een vrijgezel. Ja, dan maak het kans. Maak het kans. Ja, weer niet meer. Ik ben te oud. Ik ben een prinses geweest. Ik mag het niet meer. Ja, dat geen. De ene keer is zat. Ja, ik had van me nooit gedacht dat ze hier op de grens ook nog hadden rondlopen van prinsessen of zo, maar ja. Wat is er gebeurd dan? Ja, daar werd er mee aangeboden. Je had wel al meer vleeghoer erop zitten, maar ja. Wie vleeghoer? Ja, zo precies wie ik het zeg. Maar toch een verse goeie naam. Ja. Of kip eigenlijk. Ja. Ja, als het zo wil zijn. Ja, hoe zei je nog van hoe horen, dus ja, dat wil toch wel gaan zeggen, of niet? Renate, oh, laat komen wie het kut. Laat maar komen wie het kut. Vermaken mut. Ah zo. Unsere Prinzessin Renate! Ja, wat gebeurt er precies allemaal? Ja, die hadden een dansgroep bezig en dan moest ik met haar gaan kijken en doen. En ja, zo begint dat allemaal een beetje schema. En toen later zijn we honger nog maar en dan moeten gaan drinken. En zo stiekem had is die prinses aangeboden. Ja. Dat is die bijna getrouwd hoor. Ja, hey. En hè? Maar dat is niet de bedoeling. Nee, dat is niet de bedoeling. Nee. Gewoon moet toch geen eigen goal maken, of halen. Nee. We zijn hier in de sporthal in Poster. We zijn het kijken of zijn borstlustige hoogheid zijn prinses vandaag zal krijgen op de receptie. Met zoveel vragen zocht. De wereld was enorm en nog zo onbekend. Ik zocht bij mijn mam op een show. Ja, hoe lang toch nog eens nog eens. Zo zit je het dakheiddraaf hier in Poster. Wie de biemussen. Geen één prinses, maar ik zie er een hele hoop. Hier gaat het gebeuren. God neem ik met. De zon gaat weer
schienen, dan zingen de vogeltjes alweer voorbij. Lach toch eens, de wolken verdwijnen, door te lachen een straalt in gezicht. Ja, nu lach toch nog eens naar mij. Voordat ik het gezag heb, zeggen ze nou voorkomende leid feliciteren. Ik wil je al vragen, zit er misschien bij? Het hebben ze verkeerd verstaan. Ze zeggen, we komen solliciteren. We komen solliciteren. Dat rijdt het wel zo dat ze komen solliciteren. Gelijkheid er. Maar du denkt dat er wel wat bij zou kunnen zitten? Ja, daar zou misschien wel wat bij kunnen zitten, ja. Ja, we moeten nog een paar uurtjes meer en dan doen we, dames en heren, blijf gewoon hier en dan doen we weer de selectie. We laten dus tussentijd gaan invallen wie we gaan selecteren. En dan is het prins zoekt de prinses. Jawel, zit je het er met eens? Veel maken de buurtvrienden voor de geluiden van Leon, want die hebben... Vasteloven samen, Leon. Ik zie niks als prinsessen en die voorbij vliegen. Wie gaat het verder? Goed, hè? Dat wil mij nog verkeerd gaan eigenlijk. Een prachtig weekend. Maar heb ze dan een keus langzaam kunnen maken? Ja, dan niet echt kans, maar we zullen wel zien wat het allemaal werd. Hè? Wie is er afgelopen met die 4 dames zondag? Nou, die 5 heeft ze uitbundig getest, maar ja, dit is toch niks geworden. De een was de boeren tegen, die andere ja, die loog alleen maar in bed. En dan zeg ik eigenlijk, ja, werken, koken, poetsen. Hij wil gewoon het beste van de beste. Nou, die 5, ze waren goed, maar niet de beste. Maar voor hebben één gevangen. Ze kunnen goed werken. En ze verstaan hem niet, dus ja, betere vrouw kunnen ze niet doen. Ze hebben ongeveer een wereldreis gemaakt, John. Ja. Verlaat ons verrassen, we gaan samen met een kieken. Goed. Doe zwiegen. Vastelovens samen, leef vastelovensvriend. Het is zoiets. De biemussen komen met een grote verrassing. En ze hebben speciaal gewacht tot 3 dagen voor de vastelovend. Ik kan alleen maar zeggen, prins Leon, een leven is net een doos bonbons. Toen weet niet wie de anger smaakt als er de een op hebt. Ik geef het woord aan de biemussen. We zijn in november begonnen met de uitzending. Toen is Leon begonnen met het oproep van prinses. En we zijn regionaal begonnen. Eigenlijk lokaal. We zijn meer hier in Poststad begonnen. Maar we begonnen steeds meer een regionale karakter te krijgen. Tijdens die uitzendingen laat ze ook zien dat ze landerijen heeft. En dat ze een boot heeft. En ik weet niet wat allemaal. Maar op een gegeven moment is het wereldnieuws geworden. En wat van nu, een meisje een wereldreis is het maken is hier in Poststad aangekomen. Bij de Lange. En dat wil ze een prinses zijn. Ik denk dat ik goed ken, want ja, met die landerijen daar bieden kan ze nog Riesvelden van gaan maken. Maar ik denk, Lange, 3 dagen voor de vastelovend, toen is gezegd, ik moet goed kunnen koken. Dat kan ik morgen nog bewijzen. En vanaf morgenavond, dan neemt ze maar met. Dan zullen we eens kijken als die goed prinses gevonden is. Vandaag is het oefenen, morgen moet het te gooien. En natuurlijk, ik hoef niet aan te kondigen, dat weet de Lange zelf al. Eén ding weet ik van nee, maar dat gaat Leon eens nu vertellen. Leon, wie heeft die prinses? Dat ben ik nog niet gevraagd. Dan vragen ze even. What's your name? Anda. My name is Anda. Anda. Dan zal ik u mijn prinses nog één keer voorstellen met haar naam. Prinses Anda. Hey! Doe spreekt zijn taal. Dat vind ik alleen al uniek. Als er een prins hebt die meer dan 1 taal spreekt. Ik wens u een schoon dag.